Na een soort hele hobbyprojecten en net uitpakte dromen, zie je wij nou om inspiratie bij een oor. Want de oor kan mogelijk dat wat wij nog net kennen. Maar als die oor alleen is, hoe jouwt die dan haar of zijn talent terug? Wij binnen Eva en Michael. En wij komen met camera en microfoon oer de drompel. Op ziek naar talenten die wij zelfs net ha. Wij binnen nieuwsgierig. En benijd binnen we ek. Eigenlijk een beetje tv kijken, een beetje mijn studio in, lekker met muziek bezig. De hond uitlaten en eten. Dat is een beetje mijn leven op het moment. Dus eigenlijk niet zo heel erg veel, vind ik. Oké, Google Studio aan. Oké, ik doe de studio aan. Op het moment dat je bewust wordt van eenzaamheid, zie je pas hoe erg het is. Als je er niet bewust van bent, ga je gewoon lekker door. En ik heb dat de laatste jaren ik ben altijd gewoon doorgegaan. Ik ben pas 4 jaar geleden gestopt met draaien. En ik weet al 7 jaar dat ik MS heb, zeg maar. En ik ging al achteruit, zeg maar. Maar ik ging maar door. Ik wilde niet toegeven aan MS. Ik denk, flikker maar op. Ik kan het allemaal wel aan. Nou ja, het resultaat is dat ik in de rolstoel zit en bijna niet meer kan lopen en aan het revalideren ben en hoop dat het nog wat beter gaat worden, zeg maar. Wat ik ook niet weet, wat er gaat gebeuren, wat je nog weer eenzaam maakt, zeg maar. Het blijft er echt een fucking lekker plaatje dit zo. Ga nog even door hoor, gewoon omdat het kan. Vandaag, heerlijke dag. Kijk naar buiten, heerlijk. We hebben jou vreselijk nodig. Oh, echt? Oh, kom bij mijn hand. En ga gewoon lekker zitten op de plek achter die draaitafel, zeg maar. Oké. Want ja, jouw eerste les. Ja. En dat vind ik dus leuk. Want probeer het maar. Oh god. Ga maar kijken of je er geluid uit krijgt. Nee, dit meen je niet. Ja, heel snel. Het hoeft niet, gewoon kijk maar wat is, zeg maar. Oké. Ga er maar aan zitten, druk maar op knopjes en kijk maar wat er gebeurt. Ik ben nu al wel heel erg bang dat ik iets kapot maak. Nee, hoor. Maar ik denk dat ik gewoon nergens aan moet trekken. Je kan van alles doen. Oké. Nou, dit lonkt heel erg. Hij doet wel iets. Toevallig staat de koptelefoon wel aan. Dus nu moet je nog geluid uit de speakers krijgen. Denk rustig na. En ik zeg niks voor of zo, hoor. Heus niet. Oh, ja, ja. Eén daarnaast. Nee. Schrikker. Dat is wel een dingetje, hè? Dat is wel vet. Ja, lekker nummer. Dat is echt vet. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Oké. Uiteindelijk wil je van deze plaat naar die plaat sturen. Oh ja, is dat zo? Ja, dat is wat je doet als je DJ wil worden. Dan stuur je iets van de ene plaat naar een andere plaat. Je gaat eigenlijk van de ene plaat naar de andere plaat. Okay. Dat ga jij zo meteen ook doen, of trouwens? Ga ik zo meteen ook doen. Ja, jij kan dat soort dingen, dat weet ik zeker. De theorie is op zich heel erg leuk. Weet hoe Hoe zoek je zoiets uit? Talent? Ja, duidelijk. Eerst heb je niet door dat je eenzaam bent, maar als je DJ bent, dan ben je ook niet een persoon die onder de mensen is. Dat klinkt heel erg achterlijk, want als jij aan het draaien bent voor 2000, 3000, 5000, 10.000 man, dat zijn heel veel mensen. Maar er zit iets tussen. Er zit het DJ-set tussen het publiek en jou.
Probeer maar eerst eens wat. Kijk maar of je geluid uitkrijgt. Ik heb je net al een beetje zien kijken. Hè? Dus in principe heb je een beetje voorkennis gekregen, zeg maar. Nu zou een goed moment zijn. 1, 2, nu zou een goed moment zijn. Gooi hem nu samen. Je kan ze gewoon nu samen laten lopen. Dat is helemaal niet zo gek. Helemaal niet gek. Want wanneer denk jij dat die je moet starten? Als je het hebt over 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ja hoor. Ja, op de... In principe op de eerste tel. Op de ja. 1. Dus feitelijk... Nu! Ja, als je het gedaan had was het perfect geweest. Ik bedoel, ik draai me wel om en ga wel weg, oké? Je kan het zelf wel, ja. Oké. Dus we gaan het gewoon proberen zometeen nog een keer. Want feitelijk is dat het allerbelangrijkste. Het goede moment instarten. Want als je hem te vroeg instart, dan klinkt het net als net. Ja. Dan klinkt het niet. Nee. Als je op het goede moment instart, dan klinkt hij eigenlijk altijd goed. We kunnen ook andere muziek Ja, doen, hè? graag. Ik mis een klankbord. Ik zit altijd in mijn eigen gedachten. Mijn gedachten zijn altijd de waarheid. Wat ik ook bedenk, hè. Omdat niemand zegt van, dit is echt dom. Of daarin steunt, zeg maar. Het is niet zo dat ik geen vrienden heb, ik zie ze alleen te weinig. Hè, omdat zij een leven hebben, zeg maar. Misschien omdat je zelf stilstaat en de rest doorleeft. Ik denk dat het beste is om te beschrijven. In deze hele maatschappij ben ik al niet meer interessant. Ik wil heel graag werken. Werken, zeg maar. Ik denk dat ik heel veel dingen kan. Ik weet dat ik heel veel dingen kan. Maar ik kom niet aan het werk. Het lukt gewoon niet meer, want ik ben ziek. Ja. Nee, kijk, als je op een gegeven moment ziek wordt, dan kun je, dat zou eigenlijk het moment zijn dat je bang kan worden voor het leven, denk ik. Maar dat is natuurlijk ontzettend doelloos. Het leven is wat ik zeg, gewoon leuk. Dus ja, ik ben niet bang voor het leven. Zeg. Ik ben ook niet bang voor de dood trouwens. Totaal niet. Nooit geweest ook. Maar het leven is wel anders geworden. Dat is 180 graden omgedraaid, zeg maar. Ja, absoluut. Druk gewoon op de knoppen en sjoch als er de loert uit krijgen kist. Beziek je het maar. 1, 2, 0. Inspireer je toch, Robin? Kunnen wij nou te gerren wat meer dwaan als jedder? En nog maar een keer. Doei.